Een hele goede morgen. Welkom bij een nieuwe Ups & Down. Jordi zit op dit moment aan zijn fruithapje. Ik had deze hele bak helemaal vol en die heeft hij zo goed als bijna op. Wil je nog happen? Dus hij heeft heel goed zijn fruitje al gehad. Moet ik er wel bij zeggen dat hij natuurlijk deze combinatie vindt hij gewoon geweldig. Doe je wel uitkijken met stikken, jongen? Dat is niet de bedoeling, hè, vriend. Vanochtend heb ik al medicijnen voor Jordi opgehaald. Ben al naar de winkel geweest. Dus ik heb er al eventjes op zitten. Ik ben nu de vlog van vandaag. De ups en downs van vandaag ben ik aan het uploaden. Wil je nog een hap, jongen? Ja? Oké. Okay. Dus hij is nu op dit moment Boomba aan het kijken. Het wordt weer warm, dus even afwachten wat we allemaal gaan doen vandaag. Vanavond doe ik de nagels van Bianca, want volgende week gaat ze trouwen. En dan zetten we alvast een soort van proefset, zodat ik die volgende week gewoon netjes kan bijwerken. Ja, dus dan hebben we een soort van meidenavondje. Maar Manuel en Milo komen wel mee als het goed is, als het mooi weer blijft. Zodat ze hier even kunnen zwemmen. Vind je dat niet leuk? Is toch leuk? Jouw grote neef. Wil je nog happen of niet? Ja? Oké. Okay. Goed zo. Doe je goed eten, man. Dus ja, dat is het eigenlijk. Hij heeft hem zo goed als op. Laatste hapje, jongen. Wil je nog één hapje? Wil je nog één hapje? Laatste hap. Ah. Jordi, wil je nog happen? Ah. Doe eens even jouw smoelwerk doen. Je hebt weer overal van alles gedaan, hè? Weer lekker zitten kladderen. Ja. Ja. Mama, kus. Dankjewel. Dat vind ik lief. Straks zijn Milo, Manuel en Bianca hier gekomen. Hebben we gezwommen, gegeten. Nu ben ik Bianca's nagels aan het doen. Ik zal het heel even laten zien. Deze moet ik nog veilen. En er zit er nog met eentje in de lamp. Dus moet je nou nog een keer zeggen dan? Is het hot? Is het hot? Ja, ik vind het hot. Nee, ik moet ze eerst pijnigen voordat het een beetje fatsoenlijk is. Jordi heeft net zijn flesje gehad. Die ligt nu op bed. En dat is een beetje onze vrijdagavond. Ik krijg ook een flesje. Krijg je ook je flesje? Nou, Manuel krijgt ook zijn flesje. Ik kan hem niet filmen, want dat is veel te donker. Dus ik zal straks het eindresultaat nog wel even laten zien. Zo, naar flink rommelen zijn we eindelijk klaar. Ik zal even het eindresultaat laten zien. Voor de mensen die nieuwsgierig zijn... Nee, dit is niet hoe dat ze eruit gaat zien op de bruiloft met de nagels. Dit is gewoon een set die we van tevoren zetten om gewoon even te oefenen voor haar nagels. En zodat we een beetje ideeën krijgen van hoe we het wel willen gaan doen. Dus hoe de set eruit komt te zien uiteindelijk, dat is allemaal volgende week aan de orde. Een hele goede morgen. Niels is een eventjes aan het tanken. Jordi zit lekker achterin te relaxen. Wij gaan nu naar mijn ouders toe, het dorp. Daar gaan wij onze haren laten knippen. Jordi en ik bij de kapper. Mijn moeder doet Niels zijn kapsel. En dan gaan we ook gelijk even voor schoentjes kijken. En ik had gisteren volgens mij de vlog opnieuw afgesloten.
Ik ben nadat ik de nagels van Bianca heb gedaan, ben ik eigenlijk vrijwel gelijk daarna naar bed gegaan. Ik was gewoon moe. Dus vandaar dat ik het vergeten ben, denk ik. Ik heb er niet aan gedacht, dus. En ja, gaan we lekker onderweg. Nou, Jordi en ik zijn geknipt. We zijn nu bij mijn ouders. En nu is Niels aan de beurt. Mijn moeder die doet Niels knippen. Ik zal even de camera draaien. En Jordi zit naar oma te kijken, hè. Ze zat net helemaal omhoog te kijken. Zo van, wat doe jij hier? Dus Niels die wordt nu kort gewiekt. Hij doet wel hetzelfde als Jordi, hoor. Hij doet ook zijn ogen dicht met dat met de tondeuze. Maar Jordi deed ook zijn ogen dicht met de tondeuze. Wij zijn inmiddels weer thuis. Jordi ligt lekker te slapen. En Niels ligt lekker in het zwembadje. Nee, ik kom er niet in. Ik ben gek. Mij te koud. Ja, het zijn allemaal boodschapjes, hè Jordi? Ja. We hebben net boodschapjes gedaan. Niels is nog heel eventjes de appie in, want we hadden nog iets dat we nodig hadden. Ja. We hebben allemaal boodschapjes gedaan voor morgen. Niels is volgende week jarig. Morgen komen mijn ouders, mijn opa en oma en de moeder van Niels. Die komen Niels zijn verjaardag vieren. Het is wel zo gezellig. Verder doen we niet zoveel aan de verjaardag van Niels. Gewoon omdat we er in principe niet echt behoefte aan hebben. Maar mijn opa en oma willen altijd op bezoek komen. En de moeder van Niels wil altijd op bezoek komen. En mijn ouders willen altijd op bezoek komen. Dus doen we die even op één dag.
En dan hebben we lekkere dingetjes gehaald. En voor het eten morgen. Want ze eten morgen ook mee. Dus ik maak dadelijk ragout en rundergoulash. En dan hebben we morgen ook weer wat lekkers gegeten. Hey Jordi. Ik heb vanavond de ragout gemaakt en de rundergoulash voor morgen. Niels die ligt al op bed, want die had een zware migraineaanval. Dus die ligt al te slapen. En ik ga ook lekker slapen nu. Morgen komt de bezoek, zoals ik al eerder vertelde. En ik ben hartstikke moe. Dus ik ga ook lekker naar bedje toe. Wat is er allemaal? Een hele goede middag is het inmiddels. We hebben hier alles eigenlijk in principe klaargezet voor de kleine verjaardag van Niels. Ik ga dadelijk douchen. En mij even klaarmaken. Niels gaat dadelijk zijn moeder ophalen. Mijn ouders komen straks ook. Met mijn opa en oma. Dus dan hebben we een kleine verjaardag. Hé Niels? Ja. Hoe oud word je van de week? 23. Ja, you wish. Dan mocht hij willen. 23. Hm? Ik kwam van Duitsland af en die had s'nachts opgewerkt. Dan waren ze de vrijdagmorgen vrij. Hè? Een bezoekje, hè? Dan hadden ze vakantie, hè? Ja. Mijn chippies aan het eten, hè, jongen. Weg, ja, mijn chippies. Ja, chippies. Met nog een stukje. En de rij Want die aandacht mag ik wel. Die zijn al weg nu te brengen, maar die aandacht... Dat is paprika. Ja, maar ik weet niet hoe scherp. Maar wat had je dan mee? Thuis was ook het eerste oudste huis. Lekker chippy en visite. Lekker! Maar de gewone visite doe ik niet filmen. Zou die nou ook wat verdiend hebben? Tuurlijk. Ja, hier heb je een frietje. Een frietje. Frietje. Het bezoek is inmiddels weg. Niels is zijn moeder naar huis brengen. En ik ben Jordi nu de fles aan het geven. Ik hoop dat hij zo lekker gaat slapen, want het is best druk geweest. Voor hem dan. En ja, ik ga het even afwachten. Niels is inmiddels ook weer thuis. Hoe vond je de verjaardag? Klein feestje. Ja, bejaarde verjaardag, hè? Ja, bejaarde verjaardag. Ja, zoals ik al eerder zei, we vieren zijn verjaardag niet. Ja, we hebben eigenlijk geen zin in. En we hebben zoiets van, we vieren met Jordi zijn verjaardag wel met iedereen. Ja, en dan is het meestal is het toch wel druk en veel en... Ja, dan besteed ik daar liever mijn tijd en moeite aan als dat ik... We doen het liever in één keer goed als drie keer half. Ja, dus vandaar dat we dit zo doen. Toch? Dus alle opa's en oma's zijn weer thuis? Ja, je had je moeder weggebracht. Mm-hmm. En mijn ouders zijn ook weer inmiddels thuis. Dan ga ik even editen. En dan... is denk ik tijd om naar bed te gaan, want morgen hebben we weer een drukke dag op het schema. Dus kunnen we gelijk afsluiten? Ja, zullen we dat maar gaan doen? Dan kan ik alles gelijk helemaal uploaden, want dan weet ik zeker dat het erop staat morgen. Ja. Nou, deze ups en downs gaan we dus bij deze afsluiten. We wensen jullie allemaal wel trusten vast. Wel trusten. En tot de volgende ups en downs. Doei! Doei!